Omdat er al geld in de begroting staat. We hebben als Partij van de Arbeid al enige jaren geleden gezegd van... we willen een warme overdracht zorgen naar de gemeentes toe van Jeugdhoop. Er is geld, er is 4 miljoen in ieder geval in de begroting. Dus dat geld staat er gewoon. Vandaar dat je zegt van nou, het is van de bühne, het is een verkiezingsstunt om een goede sier te matchen. Nou ja, dat gevoel, dat hebben we wel en dat heb ik ook uitgesproken. Waarom doe je dit nou? Ze overvallen ons er compleet ook mee. Er is geen overleg geweest, niks. En ze komen plotseling hier met deze motie aanzetten. Zonder enige vorm van voorkennis of zoiets dergelijks. Dus we worden er ook mee overvallen. Ik ken ook geen knelpunten. En als er knelpunten zijn, dan moeten die worden opgelost. En er is er ook geld voor. En dan denk ik van Tineke gaat aan het werk, want het geld is gewoon. Dus wat dat omlandt, je wollen wel hetzelfde. Alleen op de manier waarop je met wollen, daar hem nou wat oneenigheid hoor. Zeker nou maar de verkiezingen die eraan komen. Want dit jaar er wel een beetje bij zijn. Als de verkiezingen komen, dan komen dit soort zaken. Ja, dat is nou eenmaal een nadelige resultaat denk ik van verkiezingen. Dat er van dit soort ballonnetjes worden opgeblazen en suggesties worden gedaan. Dus wat dat betreft ben ik het eens met iedereen zegt van laten we teruggaan naar de inhoud ervan. Wat heel belangrijk is dat die transitie en die transformatie van jeugdzorg naar gemeentes, dat het goed gaat verlopen. En dat niemand, geen kinderen, niemand mag buiten de boot vallen. Daar zul je de Partij van de Arbeid ook altijd aan de zijde vinden. Maar geld is er bij de provincie. Is er gewoon, dus dat is het probleem niet. En laten we kijken van hoe we dat geld ook bij die knelpunten kijken. En dan laten we niet een beetje popiopie gaan zitten doen. Zo van, moet je ons kijken en het sociale gezicht van het CDA. Nou ja, dan denk ik van, zo hebben we niet met elkaar samengewerkt de afgelopen jaren.